In Brummen vind je Nico Alering. Hij heeft een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. U weet dat de klassieke Porsches allemaal luchtgekoeld zijn. Dat begon bij de 356 in 1948. In 1965 356, de 4-cilinder. En 1966 met de 6-cilinder 911. Maar 11 jaar later, in 76, gingen de stemmen op bij Porsche en zeiden: ja, we moeten een opvolger hebben voor die 911. Ja, je kunt het nou helemaal niet bedenken. Hoezo opvolger voor een 911? Ja, een opvolger. Een meer sedan met een meer comfort en bla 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 bla. Goed, de 928 werd geboren. Maar gelukkig was er één manager die zei: ja, het is allemaal leuk en aardig die 928. Daar staat hij, u ziet hem. Maar we houden de 911 er voorlopig even in. Nou, je kunt je nou niet voorstellen dat de 911 er niet geweest zou zijn. Als die manager er niet geweest was, was er misschien helemaal geen Porsche meer geweest. Want het is ondenkbaar om de 911, vanaf 66, er is nog steeds een 911. Zo mooi en zo goed zijn ze. De laatste luchtgekoelde Porsche, de eerste watergekoelde Porsche. Hij werd gepresenteerd in 1977 in Genève, in de autosalon, met gemengde gevoelens. En dat begrijp ik ook wel. Maar als je naar de voorkant kijkt, met die gekke ogen, met die achterkant, kom. Die achterkant, jeetje, wat is die mooi. Moet je nou eens kijken. Die is toch prachtig? Ja, niet zo mooi als een 911 natuurlijk, maar toch ongelooflijk ondergewaardeerde auto. Hij begint nu een beetje gewaardeerd te worden. Mensen zeggen: ja, nee, maar 28 is toch een fantastische auto. Ja, maar ten opzichte van de hype van de 911 is hij achtergebleven. Eigenlijk is dat zonde. Maar ik ga u vertellen, dit rijdt als een speer. Typisch Duits. Perfect, heel simpel. En nou heeft deze ook nog het voordeel. Handgeschakeld. Feestje voor mij. Groen. Prachtig. Groen interieur. Nog een keer mooi. Schuifdak. Nog een keer mooi. Het wordt een feestdag vandaag. Ga rijden. Deze Porsches horen al bij de generatie Porsches die verzinkt waren. Dus roest, weinig kans. En ze begonnen in 1976, 77 met de ontwikkeling met een 4,3 liter motor met zo'n 160 pk. Op het eind was de 5,4 liter motor met 250 pk. Ja, verschilletjes hè. Maar ze gingen in een neerwaartse spiraal. Want toen ze uitkwamen werden er 23 per dag gebouwd. En in 1995, toen ze uiteindelijk stopten, de laatste jaren werden er nog 2 per dag gebouwd. En die 911 die ging natuurlijk als een speer. En die werd verkocht bij het leven. En die had een hele snelle ontwikkeling. Want in 677 had je nog de 2,7, toen kwam de 3 liter, de 3,2 en noem maar op. En het gaat maar door. En hoe langer hoe meer werden ze verkocht, hoe langer hoe beter werden ze. En hoe langer hoe mooier werden ze. Ja, werden hoe langer hoe mooier. Nou, dat is niet helemaal waar. Tot en met de 993 en dan wordt het iets minder. Nu zijn ze ook weer ongelooflijk mooi de laatste jaren, vind ik. Maar we hebben het niet over 911, we hebben het over 928. Ja, het geluid van deze auto is super geluid, heerlijk. Beschaafde 8-cilinder. Aluminium motor overigens. Wist u dat in 78 dat het de eerste sportwagen was met auto van het jaar? Meestal is dat dan een Citroën weer nieuw uitkomen of een Renault of weet ik veel. Porsche 928, auto van het jaar 1978. Wat heet sportwagen? Ik vind het een sportwagen. Bij Porsche vonden ze het een sport, schuine streep, slash gezinsauto. Ja, gezinsauto. Maar het is toch eigenlijk toch te gek dat zo'n auto zo ondergewaardeerd is. Het is toch een fantastische auto. Weet u, toen ik een jaar of 5, 6 oud was, heb ik 1,5 jaar zo'n auto gereden. Ik had het lef om zo'n auto te kopen, want ze waren geen drolwater in die tijd. Echt niks. Je kon relatief weinig geld, kocht je 928. Wie wou er nou een 928? Niemand. 911, dat was het. Maar de mensen hadden geen idee hoe goed zo'n wagen 928 rijdt. En nu komt men daar langzaam zeker achter. Toch wel heel mooi, hè? Ja, natuurlijk heel mooi. Mooie motor, hè? Ja, prachtige motor. Een fijne versnellingsbak, hè? Ja, fijne versnellingsbak. Topauto. Hoor eens. Oh, ik vind hem heerlijk.
Hij rijdt wel een sportwagen overigens. Dit is nou typisch een auto die je kunt gebruiken voor dagelijks vervoer met de bijtelling. Goeie tip.